Goeie, het is dinsdag 2 december. Welkom bij Bient. Met Joen aan tafel. CDA Rendert Algra is zijn politieke rol nou uitspelen. Nood hij waarom zit is op een onverkiesbaar plak op de steertelist. Een troebele oebele of een kort kletske. Je eigen bierke brouwen is booming. Hans Warning die liet dus der Aasen een peer van Prouwen. En advocaat Jannik van der Goort hoe de vraag: had een fietsendief zijn DNA onderstem had, waarom zou een wietteler dat dan net hoegen? Ik hoop dat de rechter gewoon de recht zou houden en haar signaalfunctie zou gebruiken om de wantoestand aan te kaarten. Want je kan wel lang een breed lullen, maar in coffeeshops wietverkoop die zal toch ergens bij moeten komen en die wordt gewoon verbouwd. En waar verbouwt dat dan? Ja, je verdedigen die man. Deze man, Doede de Jong, een bio-hennepkweker, is veroordeeld met zijn DNA ondersteen. Waarom is het eigenlijk neder in die zaak? Nou, het is nedig omdat het in de wet staat. Sinds een aantal jaren staat in de wet dat mensen die kwaad zijn veroordeeld zijn voor een misdrijf en daarvoor een gevangenisstraf of een taakstraf krijgen, dat die DNA ondersteen had. En dat komt dan in de DNA-databank. En als je het er net mee eens binnen, dan heb je de mogelijkheid van bezwier en dat is in het moon. Ja, maar een fietsendief? Ja. Ja? Iemand die fraude pleegt? Ja. Ja, dus er zijn heel soort mensen die... Er zijn maar een paar misdrijven die zo gering binnen, zo licht binnen, die vallen de boeten. Maar kwaad zijn, haast alle misdrijven, die vallen erin. En dat betekent dat je daarvoor veroordeeld wordt. Dan maak je celmateriaal uitstellen en dan zit je in de DNA-databank. Ja, Oké, nou, praten we eens verder over. Ja, we zullen het nou even hebben over heel wat over politiek. Want hij is een kikkert die dreig in de kroren te houden is. Dat is het beeld van Rendert Algra, kandidaat steertelid voor het CDA en oud Tweede Kamerlid. Het Dwesse karakter bruts hem op in de Tweede Kamer. En dat liep het nou echt te gebeuren in Friesland. Want zijn partijgenoten zetten hem juist van plak 4 waarom naar plak 13 op de list van de komende steertverkiezings. Ja, dat is even, zat je dat steeds in het boksen een knock-out, denk ik, of net? Nou, knock-out is een groot woord, maar je hebt wel even een tikje van vanzelf. Ja, wij kwamen hier op een noos of op een kin? Nou, nee, ik doe de krijg op tijd voor. Dus wat dat betreft, scamper. Ja, je ziet er nog positief uit, maar ik zou het toch wel aardig vervelend vinden. Als op een bepaald stuit, ik denk, ik kom op 5. Dat wil elke in het CDA en de leden gaan eroverheen. En die zeggen, nee, we maken hem net heen. Nee, ik heb een hele relaxed positie. Plak 5, zeker verkiesbaar plak. En nu is het plak 13. Nee, dan maak ik er zelf weer voor. Want plak 13, CDA zal misschien best 11 zetels hebben, misschien nog wel 12. Maar plak 13 is krijg even te leeg. Dus je schat er zelf in dat het onverkiesbaar is? Ik ga ervan uit dat plak 13 net rechtstreeks verkiesbaar is bij het CDA. En ja, daar zeg ik, de kiezer het laatste woord. Dus ik zal zelf, ik wil van mezelf opkomen moeten. En daar moet de kiezer zich maar uitspreken als ze een Rendert Algra in de steden hebben willen. Of een oren neer. Ja, maar dit ben je dus je partijgenoten. Want even voor de duidelijkheid, het bestuur zet je dan op een bepaald punt op een lijst, naar peteren. En dan juist wie er een ledengekomsten. En hoe kun je dan in één keer van 4 naar 13 gaan? Hoe gaat dat? Nou, dat werkt het eigenlijk getrapt om samen te zeggen. Er is eerst een vertrouwenscommissie die selecteert de kandidaten. Nou, die hebben een advieslist maken. Die is door het bestuur goedkeurd. En dan gaat er naar alle uitzonderlijke afdelingen in Friesland. En die bepalen allereerst zelf hoe die list eruit komt te zien. Dat betekent dat ze vaak hun eigen kandidaten wat hoger proberen te zetten. Nou, en in dit geval wie het een hele lange list. 50 mensen op een list. En een aantal afdelingen, dus man behind het aantal, die vanuit de gedachte, hoe krijgt het CDA het voor elkaar om Rendert Algra in de kroren te houden. Tenminste, daar ging ik dan maar even vanuit. De beeldvorming die er is vanuit de verliezen. Hebben een aantal afdelingen, ik geloof een 4-tal afdelingen, hebben mij op plak 50 zetten. Helemaal onderaan. Helemaal onderaan. En dat betekent dat als dan 1 of 0 punten krijgt, wil ze op plakje 5, pak een beetje 45 punten krijgt. Ja, dan gaat het heel hut. Ja. Want dan zakken ze de kandidaten die het achter je op de list staan. Dus ja, dat is eigenlijk praktisch wat er gebeurd is. Dus net juist de Joen. Maar dat is nooit plak 50. Ze willen je gewoon helemaal voort hebben. Er zijn een aantal afdelingen die voelen, en die vinden misschien wel, dat Rendert Algra op de CDA-list in Friesland net thuis hadden. Ja. Ik hoor Loen van, hij is dwes, hij luistert net en het is geen teamplayer. Dus de kikkertiet is inderdaad uit de kroon springt. Nee, dat is de beeldvorming. Nee, natuurlijk klopt dat niet. Ik ben rugbier, dus ik ben hartstikke een teamspeler. Ik ben sectionier volksverzint geweest voor het CDA. Eerst 4 jaar hier in Amsterdam. Daarna 4 jaar in Heerenveen. Optelt 6 jaar in de Tweede Kamer. Ik nog 2 jaar in de Steden.
En in al die jaren heb ik 2 keer oors stemd als de fractie. En dat wie als Tweede Kamerlid. 1 keer over een motie die ging over asielziekers. En 1 keer over een motie die ging over orgaandonatie. Ja, en toen ben je eigenlijk een beetje koud steld. Hè? Toen kwam je die keer daarna bij de verkiezingen op plakje 54. Echt onverkiesbaar. Viel het nou weer een beetje hetzelfde? Nou, een beetje wel. Want dat plak 54, dat wie aanvankelijk wie het plak 51. Toen is er een actie vanuit Limburg gepleegd. Maar hetzelfde principe, want daar weet ze heel goed hoe het werkt. Alger op plak 74 wie het toen. Eigen kandidaat op plak 2. Dat is dan dus toen kwam er een omwenteling en ben ik inderdaad bij het verstellen van de list 3 plakken zakken van 51 naar 54. En dat heeft mij inderdaad 2 jaar Kamerlidmaatschap passen. Toen moest je op een gegeven moment van al je gekke manoeuvres uithalen. Maar ik loop een bakfiets maar een code erop fietsen om haar aandacht te vregen. Hoe zul je deze klap voorbij? Het begint bij eerst incasseren. Nou, dat is slagen? Want dat is slagen. Jij het toch voor het weekend, hè? Ja, ik heb het voor het weekend. En dan is het vanzelf een keuzemaatje. Wat wil je? Want ik je natuurlijk zeggen van, nou, zet mij op een verkeersbaar plak. Ja. Dat komt dan net zo uit. En dan kun je weer omloeken. Dan jou je de meesten die het zijn hebben zet maar op plak 50 eigenlijk gelijk. Ja, zo zit ik net heel kort. Dus ik heb zo'n kapper voor. En we gaan ervoor. En de kiezer het laatste wordt. Ja, maar je kan ook zeggen, nou 2 keer misschien is je rol wel helemaal uitspelen. In de Friese politiek willen ze gewoon niet meer. Dat je eigen partijgenoot niet meer willen. Nou, dat is de laatste keer. Want de laatste keer dat ik mij die heb in 2007. Dus dat is haast 8 jaar waarom. En toen had de kiezer zich heel duidelijk uitsprutsen dat ze mij als kritische volksverzinburger, misschien wel als kikker in de CDA-kroren, wel hebben wonen. Want toen heb ik meer dan 6.000 vakken stemmen. Dat is een heel soort. Maar als de mensen er nog zouden denken, dan ga ik er weer voor. En dan steen ik van mijn principes. Ja. En dat is in de politiek, ik zei dat wel vaker. Als je alleen nog maar principes hebt, heb je in de politiek niks te zieken. Want dan word je alleen maar frustreerd. Maar ik zei ze erachteraan, als je geen principes hebt, vind ik dat je in de politiek niks te zieken hebt. Want dan boeg je met alles mooi. En dan ben je net de volksverzinburger die je wezen bent. Dan ben je net kritisch op het bestuur. En dan probeer je net zo naar de onderste stien boppen te halen. En dat is wel mijn karakter. Maar als ze dat net willen, en dus, dat is echt het laatste punt. Deze mensen willen je dus net, die hebben er kennelijk geen behoefte aan. Die via te druk. Wil je dan nog wel bij zo'n partij wezen? Ik heb, en dat is altijd haast 30 jaar kiezen voor het CDA als partij met christelijke uitgangspunten en als brede volkspartij. En vooral dat laatste vind ik heel belangrijk, die brede volkspartij. Dat is het CDA en geldt niet. Dat betekent dat je mensen aan de linkerkant hebt, mensen aan de rechterkant, kritische mensen zoals ik. En ik heb mensen die wat meegaander binnen. Nou, de Friese kiezer maar haast op 18 maart, dat is pas zo 3 maanden. Maar dat belooft dan wat. Ik denk dat die bakfiets die komt er wel weer bij. Nou, ik heb hem verkocht, maar je moet ik weer nieuwe methodes bedenken om campagne te voeren. Oké, nou als we maar even een pils komen rest te winnen. Zullen we dat dan? Wil je de rest? Ja, dat denk ik wel. We zullen eerst even zien, want wij waren weer een mooie reportage over de gasvrijheid van Gasloon. En dat ziet voor Bert Barend, dat is de broer van Frits Barend, net de discussie dat het er gastvrij is. Ja. Hij ziet als jonkje van Orelierhout veilig onderdoek bij Jelle en Jeltje de Vries. En hij neemde ze zien Heid en Mem. Wij zijn gered door Heid en Mem. Mijn vader, mijn moeder en ik, met 3 de Joden hadden ze in huis. En wij zijn, dankzij Heid en Mem leven wij nog. Ja, de 4 zit in de hoeren en ik denk dat wij dus wel onder het bier maaien, toch? Dat is een beetje de strekking, leuk of net? Hans Warning? Ja, we willen gaan bier. Ja, 4 voeren. Dat is heel mooi. Want ik heb begrepen dat het heel goed gaat met de Friese brouwers. En jij bent de voorzitter van de Friese brouwvereniging, bierbrouwvereniging. En zelf, en ik een betoefde niet, hè? Je kunt zelf weg. Ja, klopt. Wat vind je het lekkerste pilsje? Het is bier, hè? Geen pils. Ja. Oh, sorry. Pilsje, maar dat is toch Fries, of net? Nee, bier. Ik ben het helemaal Oké, bier. Ja. Nou, we hadden het op bier. Nou, waar ik zelf veel van hou, van dubbels bijvoorbeeld. Maar ook dit type wat we straks gaan drinken. Amerikaanse soorten, als IPA's, vind ik erg lekker. Maar ook Belgische soorten, als bijvoorbeeld een Rodebach of een Liefmans bijvoorbeeld. Ja. Nou, we hebben het eventjes, want het is booming, hè? Dat is bekend. We hebben het eventjes op een ritje gezet hoe booming dat dan is. Hoe populair het is. Ja, we beginnen in 1984. Doen we er nog maar in, bierbrouwerij. En dan zorgen we de tijd voor in. En dan gaat het hut. En dan vooral de laatste periode zitten de brouwerijen en hier installaties vooral als paddenstoel uit de groen. Dat is toch een mooi gezicht. Zit die voor jou direct tussen? Ik heb zelf geen brouwerij, maar wel leden van onze club. 3 vandaar hebben nu straks een brouwerij. Ja, hoe kan dat mensen dit nou zo leuk vinden op totaal? Nou, dat is ontzettend leuk om te doen. Je eigen bier maken. Je kunt alle smaaknuances die je wilt, kun je erin in thuis brengen. Je kunt maken wat je wilt. Je bent vrij, niet wat te koop is. En hoe is het bij jou begonnen?
Eigenlijk met liefde voor bier. En daarna merken dat het eigenlijk niet zo heel moeilijk is. Een boekje kopen, een boekje krijgen en gaan prutsen in de keuken. Ja, echt weer. Maar gewoon, hoe doe je dat dan? Nou, in het begin kun je met 2 emmers en een soeppan kun je uitstekend bier maken. Ja. En wat Daarna komt er wordt dan het uit? steeds complexer. Maar, Ja, ik zou zeggen, want in het debat ik wel een beetje smaak al zit, of niet? ja, daar komt een goed bier uit. Ja. Ja. Je kunt pakketten kopen, dat zijn blikken met stroop. Dan zit je er al in de klim. Nou ja, ik denk liever nou, want het klinkt al heel goed, maar ik denk dat een probeer je met, want bier moet je proeven. Ja, zeker. Nou, ja. ik zou zeggen, zet hem maar even, doe maar even in. Oké. Of, nou ja, vooral eer, hoe zit het trouwens? Mag wij mooi zo'n flesje nog brieden, advocaat? Laat ik zo zeggen, het is net verstandig. Maar bij de Grace slokje? precies laat een slokje zo nog kennen. Maar Oké. ik zou het net wel. Oké, nou, politicus en een advocaat, die moeten toch wel de wiesten wezen hier. Zorgen wij ondertussen eventjes naar de mensen die het doen. Want bier is dus heel populair en er zijn mensen die er handig op inspringen. Gerrit Admiraal uit Aartsjerk is aan hier. Een Ier Lien heeft hij zijn eigen installatie gekocht. En die verhiert hij nou aan Lietse brouwers zonder eigen installatie. Ik heb op dit moment een stuk 8 verschillende opdrachtjouwers. Merendeel uit Friesland. Er is ook een uit Den Helderwaai. En er is ook een brouwerij uit Greenslandwaai. En binnenkort begin ik te brouwen voor een uit Overijssel. Een Ierlien had jouw eigen installatie hier in Aartsjerk opzet. Waarom ga je dat doen? Dat komt omdat ik in de markt bekend ben met wat bierbrouwerijen. En ik zeg een groeimarkt ontstaan in brouwerijen die geen eigen grote installatie betalen kennen of ik net hebben. En dus er zoals brouwen litten. En hoeveel kost het nou om bij jou te brouwen? Dat hangt er een beetje van af. Ik heb een liedse installatie van 150 liter en ik heb een grote installatie van 1000 liter. Per liter komt het ongeveer op €12,5. Dit is geen hobby meer. Dit kan net, want de kosten van zijn installatie in zijn gebouw zijn te hoog om dat als hobby te beschouwen. Zijn brouwinstallatie die ik hier staan van 1000 liter kost ongeveer €100.000. Van december, januari en mits februari tot die tijd zit ik helemaal vol met brouwsels. Ja, dit is een lekker bier. Nee, absoluut, dat is lekker. Ja, je hebt wel prun. Ik zal er nog even wat bij zitten, want hij weer wat, volgens mij weer te leeg. Tjalling, nog wat bij? Graag. Ja, wij zijn Nou, eerst te beginnen. Vertel het maar, dit is de American Red Ale. Ja, Brouwerij Brandsma en het, hoe heet die? klopt. Oh, Brouwerij dat- Brandsma, een oprichting in Sint-Augustinusga heeft deze gemaakt. Het is een Amerikaans biertype met aardig wat hop erin. Mooi Ja. donkerrood bier. Hoppig, moutig en wat zoetig. En allerlei bijkomende. Oh, extra geurtjes. je doch ook al een... Ja, je ruikt, als je bier proeft, eerst kijken, ruiken, proeven. Nou, maar ik zeg nou, krijg je in dat filmpje, je bent te druk met het proeven van bier. Ja. Die man die heeft dus een ton geïnvesteerd in zijn installatie, om dat te maken te zien. Ja. En die maakt het die winst hierbij, ken dat? Ja, dat kan. Dat kan. Als je genoeg brouwt, dan maak je En uiteindelijk dat winst. gebeurt nevens mij. Een ton is nog een redelijk goedkope installatie. Dat is eigenlijk een basisinstallatie. Ja. Ja. Het concept wat hij verkoopt, trouwens, dat is een nieuwe trend. Brouwers die eigenlijk brouwen voor anderen. Die een eigen bieren op de markt willen brengen. Of een eigen kroeg die een specifiek bier wil hebben. Of een vereniging die een bier wil laten maken bijvoorbeeld. Kan bij hem terecht en daar valt van te bestaan. Er zijn een groeiende club brouwers die voornamelijk voor anderen brouwen. Niet zelf verkopen bijvoorbeeld. Ja, want uit jou thuis met Amers aan de gong binnen. Ja. En hier en daar wat, als een chemicus, wat zit het te mjuksen. Dat mag net in een flesje verkocht worden? Nee, nee, op zich, je mag als amateurbrouwer voor je eigen behoefte brouwen. Je mag ook je vrienden het beste geven, maar je mag het niet verkopen of weggeven. Nee. Oké. Nou, er binnen dus verskate Frieske amateurbrouwers die de commercie opzieken. Johannes Brandsma uit Rehel die presenteert in december zijn nieuwste bierke en dat is de Scheepsbouwer. Ik begin bij de leefde van bier en ik ben een bierliefhouder. En ik heb een hele soort bier gedronken in het verleden. En in mijn studententijd weer gewoon pils en zo goedkoop mogelijk. Maar in de reden van de tijd dan is er wat oorsprong en dan komt ze mij een speciaal bier in aanreiking. En dan denk ik van, oh, dit is wel lekker. En dat moet ik toch zelfs herkennen. Dit is nog hobbymatig, maar ik ben ook van doel om de groter om te pakken. En ik kan nu 1000 liter bier brouwd bij de brouwerij in Aartsjerk. Ik ga in maart van dit jaar ga ik mij die in een amateurbrouwwedstrijd. En de opdracht was om een bokbier te brouwen en ik won daarmee de eerste prijs. En dat weer voor mij een teken van, ik ken het, ik kan bier brouwen. En nou heet jouw volgende bier heet de Scheepsbouwer. Waar komt die naam bij? Nou, die naam komt hierbij. Mijn voorouders en mijn huid, die had je sinds 1898 boten gebouwd.
En nu houdt dat straks op en ik word het verhaal word behouden. Ja, bier mag dus een verhaal wezen. Hè? Dat vertelt deze man. Ja. Een verhaal van een skipshelling die het voort is. Bijvoorbeeld, ja. Waarom is dat zo belangrijk? Je moet er wel een beetje je bier in de markt zetten. Je moet er een verhaal bij denken, omdat het, dat verkoopt beter. Alleen een naam doet niet genoeg. Maar je moet wel goed bier maken. Alleen het verhaal verkoopt het bier niet. Okay, wat past nog bij deze man? Wat denk je? Misschien in een campagne dat ik het broer ken. Die hebben nog een goed imago erbij. Hè, dan, Nou, misschien, ik weet niet, het hangt vanaf wat voor stemming je bent. Misschien na gisteren bier, wat bitter smakend bier wellicht. Dat zou kunnen. En een advocaat? Laat een overmatig schuimend bier zou oké. Nou, overmatig schuimend. Ik zou zeggen, oproep voor de amateurbrouwers, geef maar lekker onder slag. Ja, we hebben tussen weken over de gastvrijheid van Gastloon. Bert Barend, dat is de broer van tv-presentator Frits Barend, die het als jonkje van Orelier onderdoekt zitten in Kolderwolde. Gastelaan, prachtig stuk van uw provincie tussen Mar en Klif. De Zoongroen is gastvrij voor de toeristen, maar in de opvang van vlechteling had Gastelaan een bijzonder verliezen. De Belgen, de Molukkers, de Joodse onderdoekers, alle jaar vonden ze hier haar plak. En nou mogelijk de asielziekers in Ries. Vraag is of Gastelaan altijd dan zo gastvrij west had, of dat er orenfactoren een rol spelen. Dus deze kant op. 3000 van de 30.000 Joodse onderdoekers zitten in Friesland. De meeste Joden zitten in het westen, omdat ze vooral in de steden wonen. Maar als plattelandsprovincie sprong Friesland er qua opvang wel uit. Ik ken onderduikers die het slechter hadden dan wij, of wij hadden het goed. Nou, hier is het. Jelle de Vries. En Jeltje de Vries Haga. Wij zijn gered door Heitemem. Mijn vader, mijn moeder en ik, met 3 Joden hadden ze in huis. En wij zijn, dankzij Heitemem leven wij nog. Hebben we ook in een familie. Ik heb zelf 3 dochters. Ik heb 2 kleinkinderen. Mijn broer heeft 2 dochters. Frits. En 3 kleinkinderen. En Frits. Dat hebben we allemaal te danken aan Jelle en Jeltje de Vries. Er hoeft er met iemand te vragen en dat ben ik alle oude gaasters nog dankbaar voor. Oude Gaar Kolderwolde. Die wisten allemaal dat we in huis waren bij Heitemem. Maar niemand heeft ons verraden. Echt niemand. Schreeuwer Eddy van der Noord had een boek geschreven over de Joodse onderdoekers in Friesland. De Joodse meisken en de oren onderdoekers, want er zijn natuurlijk volle meer onderdoekers dan alleen maar Joodse onderdoekers. Die wonen hier in Friesland en ik in Gaasland, omdat er op platteland daar wie minder NSB'ers. Dus ik minder razzia's. Op platteland, en zeker in Gaasland, is een plek waar je makkelijker school kennen en je verstapje kennen dan in steden. Dus ja, en er is hier genoeg, of er wie hier genoeg eten. Hier was de boerderij. Het was een kleine boerderij. Iets van 35, 40 koeien. Plus kleinvee. Barend volgt ik de discussie in Ries. 500 vindt het te volle, 200 zo beter wijze Saiter. Dat zoks net uitkind voor het COA, het Centraal Orgaan Opvang Asielziekers, vindt er onzin. Het kan wel uit. Het COA moet natuurlijk niet zeuren. Het kan wel uit. Maar je hoeft toch niet te verdienen aan die vluchtelingen? Het is toch geen pension of een hotel? Nee, maar het is een kosten-baten-kwestie. Ja, maar het is geen reisvereniging. Ja, ik bedoel niet reis als vereniging, maar ik bedoel het is geen vereniging waarbij mensen op reis zijn. Het is een serieus gebeuren. En mensen moeten kunnen integreren en dat kan niet met 500 mensen. Waarom naar de beginvraag? Wie Gastelaan nou sa gastvrij? Of speel je direct orenfactoren? De Gastlander is gastvrij, tenminste wat ik uit mijn onderzoek handhef. Maar het is denk ik wel ietsje breder. De platlander in Friesland is behoorlijk gastvrij, zeker in moeilijke tijden. Want er zijn 20.000 vluchtelingen uit Roermond en omstreken. Die ben in het begin van 1944 hier ik opvang in deze regio, maar ik in heel Friesland. Gaasland is gewoon gastvrij. De mensen in Gaasland zijn hele lieve,
Goede mensen, echt. Ja, prachtig verhaal. Morgen hebben we toen de opvang van Molukkers in kamp Wildenberg bij Balk in de jaren 60. Ja, we zullen het nou hebben over DNA. Bio-hennep-kweker Doede de Jong die gaat morgen in bezwier bij de Ruchter om vat te komen dat er zijn DNA-oorst mat. Hoe de landelijke databank komt dat dan? En advocaat Tjalling van der Goort, die steert hem bij. Doede de Jong, nog even voor de mensen die het net kennen, even niet kwaad. Wat is dat voor man? Dat is een hele principiële man, een van de meest principiële mannen die ik ken. Die het oprecht en eerlijk vecht voor legalisering, voor regulering van wietteelt. Die er hier van uitkomt dat er dus wiet teelt. En die wil dat het boete het strafrecht houden we. Dat is Doede de Jong. En daarin een strafzaak. Hij is veroordeeld. In nu zeggen ten onrechte. In ieder geval het de rechter geen signaal jong dat het veroordeeld wordt met die hele regeling. En daarin een hege beroep. Maar hing je in het hege beroep, speelt het is een kwestie. Hij is veroordeeld, dus hij met zijn DNA afstaan. Likas die fietsendief, de fraudeur, mijneetpleger. Ja, het feit dat het vonnis nog net onherroepelijk is, dus nog onvechtbaar is, dat maakt het net uit. Het feit dat je veroordeeld bent door een rechter is al voldoende om DNA uit te stellen. Nou, wat is het probleem dan? Waarom wil hij zijn DNA net afsteken? Nou ja, het probleem is dat je in die databank komt. Hè. Je wangslijm wordt ounom, dat wordt verwerken. Dat wordt een DNA-profiel en dat DNA-profiel komt in de databank. En daar zit je tussen alle oren die dat oudste maken. Dus ik de crimineel. En dat kan broekt worden van toekomstige opsporing. Ja. En dat broekt worden kan van toekomstige opsporing. Denk aan de veelplegers, dan kun je daar net zoveel moeite mee hebben misschien. Maar op het moment dat je nou al weet dat dat eens geen doeltje in het... wittende dat het stigmatiserend werkt, het criminaliserend werkt, het net hoe het viel. Maar joh, weet toch nou nog net wat Doede de Jong het zien niet doet? Misschien krijgt hij een crime passionnel en dan gaat het mis. Ja, nou, een crime passionnel is dan denk ik dat DNA daar net zo'n grote rol bij spelen zelfs. Je kan er nooit in een glazen bal zijn. Dus van net in kan je zeggen dat de DNA nooit een rol speelt zelf. Ik net van Usvjouwen hier aan deze tafel. Maar dat wil net zeggen, tenminste dat is mijn mening, dat wij Usvjouwen, zonder dat we maar de rechter in onrekening komen binnen, tenminste dat neem ik aan. Nee, maar dat Doede de Jong is wel bij de rechterwet. Dus maak je sjen, en dat is ik de escape die de wet biedt. Dat je bezwiering kennen of DNA van toekomstige opsporing van min of meer soortgelijke feiten een rolspelers kennen. En de wetjouwer het bijvoorbeeld destijds een voorbeeld neemt die zei van nou mijneet. Mijneet is een strafbaar feit, maar DNA speelt er geen rol. Ik denk om valsheid in geschrift, dat zal ik DNA over het algemeen net zo'n grote rol spelen. En wietteelt, ja, daar kun je vragen bij stellen. Alleen nog er is nog een oren-escape, namelijk op het moment dat je zoekt naar de persoonlijke omstandigheden. Is DNA dan een aspect dat je meenemen met de contact komt? Maar de Ben Wiettelers, daar gaat het gruwelijk mis mee. De voorbeelden in Limburg en Brabant binnen daar. Aanrekeningen, dat is gewoon een crimineel circuit. Omdat hij een vredelievende man is die een stukje rookt voor de lol, is het net een probleem. Het is de eerste wietteler die daarvoor veroordeeld is, waarvoor ik zo'n bezwierschrift in. Dus dat zei ik wel wat, want ik sta er een heel schot bij. Het is een hele principiële man en dat binnen misschien wel meer. Alleen dan ga je zo principieel dat er als een kop tussen die hennenplanten in een kranten komt, een documentaire daarom uitgelid. Dus hij lid als het ware het visitekaartje achter. Dus daarom zie ik, kwad zijn, DNA zal bij hem nooit een rol spelen. Dus maar dat ik net meer jij bent een oud politieman. Wat vind jij hiervan? Nou, dit is al opraten van strafbare feiten. En er wordt inderdaad geen onderscheid maken als een man heel oprecht en eerlijk en principieel liekt. En dan maar zou dat matten? Als hij moet zien hoe 4 jaar neer doet, dan staat er in die DNA-bank. Maar er komt nooit wat uit. Het criminaliseert net. Tenminste, als je het net. Het is gewoon een moment dat je erin komt. Dat zorg ik toch hoortje om, want je kent ik omdraaien. Waarom had de oerhiet je DNA, had je nou al weten dat je toch nooit wat doggen. En je kan zeggen van ja, de aanleiding is dat oerhiet de DNA hebben. Inderdaad, je neemt zelf veel plegers dat je dat wel goed vindt. Dat is koppelen, net om veel plegers, maar als strafbare feiten. Nou, hier is een strafbaar feit pleegd, er is een man van veroordeeld en dan komt er in de DNA-bank. Dat hij zijn hele leven nooit weg wordt, is net in dit shirt dat hij in de DNA-bank pas dat hij in wat ondocht of bij een oorcrimineel feit belutsen is, dan kan dat DNA eraf spelen. Op een jekje, we hebben de Utrechtse serieverkrachter gepakt omdat hij een lokfiets pikte. En daar toch zijn DNA inleveren moest. Ja, maar Jeremy mij net zeggen dat ik in de landelijke DNA-databank ben. Jeremy zeggen dat net iedereen daarin had. Dus net de minderjarigen, want die zitten er ook in. Net de jongen die een qua jongensstreek uit had, die zit er ook in. Net de 28e man die misschien eens een keer een reepstel had bij de HEMA, zit er ook in. Die jaren daar net in. En op het moment dat je er net in jaren, mat je er net in.
je jou toch een stuk van je persoonlijke leven, jou je prijs. Als het nodig is, dan is het nodig. Maar als het net nodig is, en daar zijn wij voor als advocaten om daar een halt dat erop. En ik hoop dat de rechter daar niet mooi gaat. En door de jongens daar dus een voorbeeld van. Dan zeg ik tot hier en niet verder. Ja. Hij mag er net in dat het net nodig is. Maar is het zo stadig al net passeerd station privacy? Ik bedoel, via de bonuskaart van Albert Heijn is alles, weten ze alles van je hoeveel calorieën je binnenkrijgt. Er ben lekker bij het onjefte systeem van de politie, zeer ik op de altijd wat monitor. Ja, ik ben het maar eens dat privacy dat schoot op. Maar dat wil net zeggen, maar dan praat ik even van mezelf, dat je het helemaal niet eens wijzen maakt. Ik ben niet een die daar heel kritisch op is. En ik jou misschien mag ik een voorbeeld nemen. Ik haal in ons dorp van de squalen al papier op. En ik schrik ervan hoeveel adressen, SOFI-nummers, bankrekeningnummers ik dan schenkel bij het op papier. Ik scoor het er altijd uit. En voor mij zal me nooit iemand wat vinden. En iedereen mag het van hemzelf weten, maar het jouwt wel aan dat ik daar wel kritisch op ben. En ik vind dat iedereen er kritisch op wijzen moet. En dat geen probleem is, nou, dan maak je het vooral dwan. Maar je mag ik waken van misbruik. Nou, daar ben wij voor. Nou, morgen voor de ruchten dus. Succes met Doede de Jong. Dank u wel. En we zullen de uitkomst wel zien. Je maakt succes met alles wat je hem doggen. Ja, hoe drie mannen? Drie mannen, dan... Maat de meesten ervoor. Ik denk dat het al sterrentocht wordt mooi een kool op elkaar. Ja, dit wie bient. Morgen ben we direct weer en dan hebben we een verhaal over het naaiatelier dat kleinwinkel Rinsma iepen had in Nepal. Dank voor het zien van nou en een hele mooie jong verder.